Goeiedag, er is nog een. Dit is wat door. Hoi Elske. Ja, Martine Tosma, ooit ben je meer begonnen. Hoe is dat zo begonnen eigenlijk? Nou, ik zie het als vakleerkracht zorg en welzijn in het speciaal onderwijs. En ik merk gewoon onder leerling dat ze het heel fijn vinden om nooit, dat ze van squallen al binnen, ik volmaardig mooi te draaien in de maatschappij. En dat, er winnen wel plakjes, maar nevens mij te min. En ik dacht van, toen begon het bij mij te borrelen van, kan ik zelf net zoiets opzetten? Nou, en dat is uiteindelijk dit worden. Nou ben je hem eigenlijk wel een echt volslaande lunchroom eigenlijk, maar je werkt je oors wat meesting eigenlijk. Ja, we zijn een normale koffie-lunchroom, dus je mag ik dezelfde kwaliteit verwachten als een oren koffie-lunchroom. Alleen nog wie hebben dan mensen mooie behandeling onder de slag en daar passen we onze begeleiding en de manier van werken passen we daarop om. Dus we hebben speciale apparatuur, speciale kassa en speciale keukenapparatuur, waardoor het makkelijker is voor die mensen om daarmee te werken. En als het net nodig is, want dat kan natuurlijk ik, dan kan de kassa ik op het gewone. Als je dat kan, dan doen we dat natuurlijk ik. Dus gewoon mogelijk, zeg maar weer aanpassingen nodig binnen, dan zorgen wij hoe kunnen we dat voor elkaar krijgen. Hey, hoe is het om je te werken? Ja, fantastisch. Echt super. De mensen echt super aardig en wel, de gasten wel dit jaar wel super. Ja? Ja, zeker. En wat is het allerleukste hier om te doen? Ja, de mensen allemaal afrekenen en zo en ja. Wel. Genoeg klusjes, zeg maar. Ja, zeker. Ja? Dat kan, zeker. Hey, en waar komt ze zelf uit? Noord-Burgum. We hebben best wel een stukje fietsen. Ja, dat klopt. Ja. Maar dat jouwt hier niks. Nee, zeker niet. Nee. Hey, nou, ik vind je wel gezellig. Lekker bakje erbij. Huppatee. Nou, succes hè? Dank u wel.